De landelijke protesten van agrariërs krijgen volgende week navolging. Een kamerbrief van minister Schouten over de stikstofkwestie doet Achterhoekse boeren besluiten om mee te doen met de actie van Farmers Defence Force. Ja, niks doen is ook geen optie. Je moet wat. Het is het enige wat je nog kan doen op dit moment. Hoogleraar Europees Milieurecht Jonathan Verschuren stelt dat de situatie de afgelopen jaren langzaamaan ontstaan is. De politiek heeft geen hele duidelijke grenzen gesteld en heeft ruimte gelaten voor boeren om te groeien, waardoor we hele grote veehouderijen hebben gekregen waar inderdaad veel emissies uit plaatsvinden. Dus ik vind dat eerder de politiek daarvoor te beschuldigen is eigenlijk dan de boeren zelf. En dus gaan de protesten door, want volgens Lubbers hebben de acties nog weinig effect gehad. Nou, vorige week blijkbaar niet, want mevrouw Schouten heeft vorige week vrijdag toch een brief geschreven met daarin alle punten die toch gewoon doorgaan, ondanks ons protest. Verschuren snapt de frustratie van de boeren. Hij denkt echter dat de situatie niet in een kwestie van maanden, maar van vele jaren opgelost kan worden. Je kunt niet zomaar ineens de hele veehouderijsector of de hele landbouwsector hervormen. Dat gaat echt. Je moet het denk ik vergelijken met de energietransitie. We hebben daar doelstellingen gesteld voor 2030, voor 2050. We hebben instrumenten ingezet die op die termijn proberen verandering te krijgen. Hetzelfde geldt volgens mij bij de voedseltransitie. Stapje voor stapje. Ja, stapje voor stapje, maar je moet wel nu beginnen. En ik ben een beetje bang dat ook door die demonstratie, dat de politiek weer langzaam aan gaat doen en we moeten nu echt gaan doorpakken. Wat is volgens jou wel de beste oplossing dan? Een eerlijk beeld geven van de sector, goede metingen en ook met de sector in gesprek blijven. En niet maar van achter een bureau oordelen met een paar cijfers op papier, terwijl je de praktijk niet kent.